Geachte aanwezigen, welkom bij deze academische zitting waarop professor De Nooyer haar leerstoel Interprofessional Teaching and Learning zal aanvaarden. Mijn naam is Pamela Habibovic en als rector magnificus van de Universiteit Maastricht heb ik de eer deze zitting te leiden. Het is voor mij ook een bijzonder moment, want het is de eerste oratie die ik in deze hoedanigheid voorzit. Maar vooral is het een bijzondere dag voor Yasha en haar naasten. Sinds ze in 1991 naar deze universiteit kwam voor de masteropleiding Health Education and Promotion, toen nog gezondheidsvoorlichting genaamd, heeft ze zich gestaag ontwikkeld tot het onderwijsdier dat ze volgens haar collega's tegenwoordig is. Ook haar promotieonderzoek voltooide ze hier in Maastricht. Al ging dat nog over iets heel anders, het vroeg opsporen van kanker. Haar enorme interesse in onderwijs nam een vlucht na het cum laude afronden van de Master Health Professions Education, ook weer in Maastricht in 2013. Toen een paar jaar later de vacature voorbij kwam van opleidingsdirecteur gezondheidswetenschappen, solliciteerde ze. En niet op een standaard manier, vertelde een lid van de sollicitatiecommissie. Ze maakte geen brief, maar een prezi-presentatie, wat in die tijd heel erg in was. En niet alleen de vorm vond men gedurfd, dat gold ook voor de inhoud. Professor De Nooyer stelde dat er toch echt liefst een vrouw op deze plek moest worden aangenomen en dat zij als mogelijk professortje in het dop daarvoor heel geschikt zou zijn. Van haar kunnen we nog iets leren, dacht de sollicitatiecommissie en ze kreeg de baan. Geen gemakkelijke baan. Sinds bijna 6 jaar nu is ze verantwoordelijk voor 2 bachelor en maar liefst 9 masteropleidingen. Onderwijsinnovatie staat hoog in het vaandel bij haar. Dus nog voor de coronacrisis had Yasha met collega's al een volledig online onderwijsblok gerealiseerd en was ze in de weer met virtual reality in het onderwijs. Het keuzeblok interprofessionele zorg dat bachelorstudenten binnenkort kunnen volgen is een van haar paradepaardjes. Voordat u de indruk krijgt dat dat allemaal vanzelf gaat, een innovatieve opleidingsdirecteur zijn voor 11 opleidingen, moet ik u toch uit de droom helpen. Want de aard van ieder mens is nu eenmaal het bekende te willen vasthouden en verandering is soms lastig. Dat heeft Yasha soms ook ervaren. Een van de redenen waarom deze jas haar toch als gegoten past, is haar persoonlijke benadering van iedereen om haar heen. In haar drive om er echt iets van te maken, probeert ze iedereen mee te nemen op een diplomatieke wijze, met aandacht voor de mens achter de collega. Deze managementstijl wordt gewaardeerd, maar is natuurlijk ook erg intensief. Ze kan goed luisteren en geen MT-lid neemt afscheid zonder persoonlijke toespraak van Yasha en liefst ook een zeer toepasselijk persoonlijk cadeautje. Ze is leergierig, hoe kan het ook anders met deze leerstoel? Een collega zei, de lat ligt hoog. Ze wil er echt iets van maken en kan ook direct zijn als het nodig is. Maar ze speelt het nooit op de man, terwijl ze wel haar mannetje staat. Nou wordt het toch tijd anno 2022 dat we voor dit soort gezegdes ook een vrouwelijke variant krijgen, nietwaar? Net zoals je bij dokters die hoogleraar worden soms afvraagt in welk nachtelijke uur ze dat wetenschappelijk onderzoek dan in hemelsnaam zitten doen, is ook de baan van professor De Nooyer zeer veel eisend. Wil ze echt aan schrijven toekomen, trekt ze zich graag terug in een huisje aan zee. Want ook op het gebied van haar leerstoel, de interprofessionele educatie, is ze zeer ambitieus. Ze gaat u dadelijk zelf heel goed uitleggen wat er allemaal onder valt en dan bent u vast net zo overtuigd als ik dat dit ontzettend belangrijk is voor onder andere de kwaliteit van onze zorg in de toekomst. Maar voordat ik haar het woord geef, sta ik nog even stil bij het thuisfront.
hier op de eerste rij ook aanwezig. En ik heb zojuist begrepen, helaas ook thuis, maar wel aanwezig via de livestream. Helaas is het niet anders. Als je 11 opleidingen kunt leiden, dan zijn 4 kinderen natuurlijk peanuts. Nadine studeert inmiddels aan deze universiteit, heb ik begrepen. En dan zijn er nog Anand, Justine en Yannick. Jullie mogen heel trots zijn op jullie moeder. En dan kan ze ook nog heel lekker koken, zeggen ze. Met echtgenoot Ton, als hij niet thuis moet zitten, struint ze de vrijdagochtendmarkt in Maastricht af naar verse spullen om te verwerken in alweer een ambitieus ottolenghi-recept. Tel daarbij de sportiviteit op, die ze deels ook delen, de reislust, en je krijgt toch sterk de indruk van een rijk, mooi leven. Wat wil een mens nog meer? Nou, onderwijsinnovatie natuurlijk. En daarom geef ik graag het woord aan professor Jascha de Nooijer voor haar inaugurele reden getiteld Samen leren samenwerken. Jascha. Geachte rector Magnificus, decaan, vice-decaan en andere leden van het faculteitsbestuur van de FHML en de raad van bestuur van het MUMC+, leden van de begeleidingscommissie en beste collega's en lieve vrienden en familie en ook Tom die thuis zit, hartelijk welkom bij deze reden ter aanvaarding van mijn onderwijsleerstoel Interprofessional Teaching and Learning hier in de zaal en via de livestream. De titel van mijn oratie is Samen leren samenwerken. Ik ga de komende 45 minuten in op het belang van interprofessionele samenwerking, wat interprofessioneel samenwerken zo'n uitdaging maakt en tot slot hoe in mijn optiek samen leren samenwerken vormgegeven kan worden in het hoger onderwijs. Het gaat dus over samenwerken en dat terwijl ik hier in mijn eentje sta. Ik wil jullie daarom eerst vragen om jullie medewerking te verlenen aan een klein onderzoekje. En ik moet er wel bij zeggen dat dit onderzoek niet is goedgekeurd door een ethische toetsingscommissie. Het is ook niet anoniem en de resultaten worden niet gepubliceerd. Wat dus eigenlijk in strijd is met onze code of conduct. Desondanks vraag ik u toch met lichte dwang om deel te nemen aan dit onderzoek. En u krijgt helaas niet betaald, maar wel een drankje na afloop. Wilt u daarvoor gaan staan? De eerste vraag is om te bepalen of u tot de doelgroep behoort. Er zijn in totaal 5 vragen. Werkt u, of als u niet meer werkt, denkt u terug aan de tijd dat u nog werkte? Als u deze vraag met ja kan beantwoorden, dan blijft u staan. En als de vraag nee is, dan mag je gaan zitten. Ik dacht al dat er 2 gingen zitten. Oh. Om uw werk te kunnen doen, werkt u vermoedelijk samen met andere mensen. Wie van u werkt samen met mensen die een andere vooropleiding hebben dan uzelf? Als uw antwoord ja is, mag u blijven staan. Als het antwoord nee is, mag u gaan zitten. Iedereen blijft staan, dat dacht ik al. De volgende vraag luidt, heeft u wel eens meegemaakt... Sorry, er is een storing bij de wifi, krijg ik iedere keer een melding. Sorry. De volgende vraag luidt... Heeft u wel eens meegemaakt dat uw collega's met een andere vooropleiding een andere kijk hebben op hoe het werk het beste gedaan kan worden? Als het antwoord ja is, dan blijft u weer staan en anders gaat u lekker zitten. Ik zie dat nog steeds de meeste mensen blijven staan. De meeste van u merken dus dat die collega's andere perspectieven hebben op de uitvoering van het werk. De vierde vraag is... Heeft u achteraf wel eens met die ander gesproken over hoe die samenwerking ging?
ja mag blijven staan en nee mag gaan zitten. Iedereen blijft staan. Tjongejonge. En dan de laatste vraag. Heeft u tijdens uw opleiding al doelbewust samengewerkt met studenten van andere opleidingen ter voorbereiding op dit soort situaties? Ja mag blijven staan en nee mag gaan zitten. Nou gaan toch wel de meeste mensen zitten. U mag nu ook gaan zitten die nu nog staat. Hartelijk dank voor uw deelname aan dit onderzoek. Er zit iedere keer een wifi-foutje in, dus ik moet iedere keer twee keer iets wegklikken. Excuses daarvoor. Op basis van deze resultaten concludeer ik dat u bijna allemaal samenwerkt, maar niet uitsluitend met collega's die dezelfde opleiding hebben. En bijna niemand van u had al tijdens uw opleiding veel contact met andere professionals in wording. Dit zijn dus hele gangbare praktijken. Is het dan niet vreemd dat we in onze opleidingen vooral inhoudelijk goed voorbereid worden op ons latere werk, maar dat er nauwelijks aandacht wordt besteed aan samenwerken met andere professionals, terwijl dat een wezenlijk onderdeel is van ons werk? Moet en kan dat niet anders? Samenwerken dus. De Van Dalen zegt hierover: in onderling overleg werken. Samenwerken kan opgevat worden als vele handen maken licht werk om iets snel en gemakkelijk gedaan te krijgen. Samenwerken gebeurt al tijdens onze opleidingen als studenten een groepspaper moeten schrijven en zij de hoofdstukken onderling verdelen. Daarna wordt alles achter elkaar in een document gezet en ingeleverd. Handig, zeker als dit door een persoon wordt gecoördineerd. Maar zo werkt het niet in de praktijk. En bij hedendaagse grote problemen in de huidige praktijk. En de maatschappij barst van de complexe problemen, ook op het gebied van gezondheid en welzijn. Bijvoorbeeld de ongezonde leefomgeving, onderlinge verschillen in gezondheid, mede veroorzaakt door sociale en economische ongelijkheid, mentale problemen bij jeugdigen en volwassenen en vitaal ouder worden, om er een paar te noemen. Door vergrijzing, maar ook verbeteringen in de gezondheidszorg, zijn er meer mensen die langer leven, maar vaak met één of meerdere chronische aandoeningen. Dit zorgt voor meer belasting in de zorg. Veel van deze chronische ziekten zijn gerelateerd aan leeftijd en leefstijl. Zo hebben mensen met overgewicht een verhoogde kans op diabetes en hart- en vaatziekten en komt COPD vaak voor onder mensen die gerookt hebben. Daarnaast is het zo dat een deel van deze chronische ziekte langdurig behandeld moet worden, waardoor er meer ouderen komen met meerdere chronische ziekten. En zo heeft in Nederland 1 op de 10 mensen 2 chronische ziekten en voor mensen van 75 jaar en ouder is dat zelfs 1 op de 2. Om de kwaliteit en toegankelijkheid en de betaalbaarheid van de zorg onder controle te houden, moeten we volgens experts vooral inzetten op het voorkomen dat mensen ziek worden en door mensen met chronische ziekte meer regie te geven en te motiveren om met een gezonde leefstijl aan de slag te gaan. Preventie en gezondheidsbevordering staat daarom hoog op de agenda. En ook het inzicht dat hiervoor een brede, domeinoverstijgende aanpak noodzakelijk is. Nodig is, zoals wordt bepleit in onder andere de landelijke nota gezondheidsbeleid. Gezondheidsgerelateerde problemen worden namelijk door verschillende factoren beïnvloed, zoals armoede, werkloosheid, een beperking, opleidingsniveau of de inrichting van de omgeving, en kunnen dus niet veranderd worden door er alleen vanuit een gezondheidsperspectief naar te kijken. We moeten daar andere sectoren bij betrekken. Als onze visie hierop verandert, moet ook ons opleidingsaanbod aangepast worden, zodat we onze studenten voorbereiden op hun toekomstige werk. Vandaar een pleidooi voor interprofessionele samenwerking om complexe problemen aan te pakken. Maar wat is eigenlijk een complex probleem in vergelijking met een eenvoudig probleem? Een eenvoudig probleem wordt meestal veroorzaakt door één enkele oorzaak en heeft vaak een makkelijke oplossing. Complexe problemen daarentegen hebben meerdere oorzaken waarbij verschillende professionals betrokken zijn, waarbij soms meerdere belangen spelen, waarbij de context verandert
en waarbij er niet één oplossing is. Denk maar even terug aan die recente pandemie, waarbij door veranderingen in het virus en het aantal besmettingen telkens nieuwe beslissingen moesten worden genomen om de druk op de zorg te beperken. Maar deze maatregelen hadden impact op de ontwikkeling van kinderen, ons sociale leven en de economie. Voor dit soort problemen is een oplossing vanuit één sector of discipline uiteraard niet mogelijk. Maar moeten professionals uit meerdere disciplines samenwerken met de doelgroep om het meest optimale resultaat te bereiken? Hiervoor is interprofessionele samenwerking nodig. En in deze samenwerking gaat het om professionals die een gemeenschappelijk doel hebben en waarvoor ze voor de aanpak afhankelijk zijn van elkaars expertise. En waarbij idealiter ook de mensen die het betreft worden betrokken. Interprofessioneel samenwerken moet je leren. Het gaat niet vanzelf. Je kunt hier tijdens een opleiding studenten al wel in trainen. Dat betekent samen leren met studenten van andere opleidingen en van andere niveaus, afhankelijk van wie ze later ook tegen zullen komen in de beroepspraktijk en met patiënten, hun naasten of de gemeenschap. Volgens de Wereldgezondheidsorganisatie vindt interprofessioneel leren plaats wanneer twee of meerdere professies met, van en over elkaar leren, met als doel een betere samenwerking om uiteindelijk tot betere zorguitkomsten te komen. Interprofessioneel leren is een manier om je op interprofessionele samenwerking voor te bereiden en kan op allerlei momenten. In de bachelor- of masteropleidingen en op de werkplek. Interprofessioneel leren kan ook gezien worden als lifelong learning, want elke nieuwe situatie die je tegenkomt vereist nieuwe vormen van samenwerking of afstemming. Interprofessioneel opleiden wordt door vele internationale en nationale onderwijsinstellingen als een noodzakelijke meerwaarde gezien voor toekomstige professionals, blijkend uit een groeiend aantal initiatieven in onderwijsland. Onder andere in Canada en het Verenigd Koninkrijk is interprofessioneel opleiden zelfs al een verplicht onderdeel van opleidingen in de gezondheidszorg en gaat dit ook komen in hun bij- of nascholing. Waar gezondheidszorgprofessionals eerst in zogenaamde silo's werden opgeleid, is nu het besef dat leren plaatsvindt met anderen en over de grenzen van de eigen professie heen. Dat klinkt best simpel, maar wat verwachten we dan precies van onze studenten als zij in een interprofessioneel team gaan samenwerken? Wat voor vaardigheden heb je daarvoor nodig? Meerdere internationale organisaties hebben zich over deze vraag gebogen en de competenties die daarvoor nodig zijn in kaart gebracht. De indeling van het Europese netwerk voor interprofessioneel opleiden is bijzonder bruikbaar. Zij onderscheiden een aantal hoofdcategorieën waarin studenten zich door interprofessioneel onderwijs in kunnen bekwamen. Deze competenties zijn niet alleen geschikt om aan studenten in zorgberoepen te leren, maar ook daarbuiten. En de doelgroep bestaat niet alleen uit patiënten of cliënten, maar dat kunnen ook populaties zijn. De eerste categorie competenties is dat je interprofessioneel moet kunnen overleggen en samenwerken. Hierbij is het onder meer belangrijk dat je een gezamenlijke taal en kennis ontwikkelt als basis voor die samenwerking. Maar ook dat je je eigen expertise in kunt brengen en openstaat voor die van anderen. Verder moet je leren interprofessioneel plannen en beheren. Dus samen doelen stellen, besluiten nemen waar iedereen achter staat en plannen maken waarin het belang van de patiënt of een grotere groep centraal staat. Ook is het van belang dat studenten leren door te verwijzen en over te dragen aan andere betrokkenen op basis van de behoeften van de doelgroep en het verlenen van zo goed mogelijke zorg, als je de nodige expertise zelf niet hebt. Hiervoor moet je relevante informatie delen met anderen en zorgen dat iedere expertise die nodig is ingeschakeld wordt. En niet onbelangrijk is ook interprofessioneel omgaan met problemen en kansen. Je moet deze kunnen identificeren en er adequaat mee omgaan. Dus bespreekbaar maken wat leidt tot inclusieve, ethische en op waarde gebaseerde zorg, interventies of projecten. En tot slot, studenten moeten leren reflecteren en evalueren op die samenwerking. Bijvoorbeeld, hoe verliep de communicatie of de besluitvorming? Reflectie hierop leidt tot verbetering en innovatie.
Deze competenties zijn niet het enige, want omdat je handelen als professional vaak door je eigen beroepsgroep wordt gestuurd, moet je daarnaast ook een professionele en een interprofessionele identiteit ontwikkelen. Hierover later meer. Het mag duidelijk zijn dat je samenwerken met anderen niet kunt leren binnen de grenzen van je eigen opleiding. Je moet dus buiten je opleiding gaan en het liefst ook in samenwerking met de uiteindelijke doelgroepen. U vraagt zich misschien af waarom dit buiten je eigen opleiding gaan dan nog niet standaard in al onze opleidingen zit. Want zo vernieuwend is dit inzicht toch niet? Nee, dat klopt. Maar de geschiedenis leert dat invoering van interprofessioneel onderwijs toch heel erg lastig is. De eerste initiatieven op dit gebied ontstonden namelijk al halverwege de vorige eeuw in Canada, waar de gedachte was dat een gemeenschappelijk curriculum in een health sciences centrum voor verschillende healthcare professionals zou leiden tot onderwijs en werk dat efficiënter te managen was. Dit experiment kwam uiteindelijk niet van de grond, omdat er geen overeenstemming kwam over het doel van interprofessioneel opleiden. Zo vond de een dat elke professie zijn uniciteit moest behouden en de ander juist dat dit een handige manier was om een soort assistenten van medici op te leiden. Hierop volgde een tweede fase, geïnspireerd door de Alma Ata Declaration uit 1978, die toegang tot de zorg voor iedereen voorstond, waarvoor intersectorale samenwerking nodig was. Hierbij werd de term team approach gebruikt om zorg voor iedereen toegankelijk te maken. Het ging hierbij echter vooral om het herzien van taken van zorgverleners, waarvoor interprofessioneel opleiden louter een middel zou zijn om het doel te bereiken, maar als zodanig onderbelicht bleef. De derde fase ontstond rond de eeuwwisseling en kreeg momentum door het rapport To Err is Human, waarin stond dat in de VS maar liefst 44.000 van de 98.000 jaarlijkse doden in de gezondheidszorg te wijten waren, veroorzaakt werden door vermijdbare menselijke fouten. Het gaat hier om dramatische voorbeelden, zoals het amputeren van het verkeerde been of erger, maar ook om veel kleinere, minder zichtbare fouten die veroorzaakt worden doordat verschillende systemen niet op elkaar afgestemd zijn en wat niet tijdig werd gezien door alle betrokkenen. Interprofessioneel opleiden moest resulteren in meer veiligheid, betere gezondheidsuitkomsten voor patiënten en beter voorbereide professionals. En het idee was dat door professionals meer op te leiden als teamplayers er minder fouten gemaakt zouden worden. Inmiddels zitten we in de vierde fase, waarin experts beargumenteren dat interprofessioneel onderwijs meer ingebed moet worden in lokale initiatieven, waarvoor commitment, dus tijd en geld, van organisaties voor nodig is. En dat in bachelorprogramma's naast disciplinaire kennis ook aandacht besteed moet worden aan meer praktijkgericht onderwijs, waarin interprofessionele samenwerkingscompetenties een expliciet onderdeel vormen. Er lopen echter nogal wat beren op de weg om tot een goed interprofessioneel onderwijs te komen. Ten eerste is interprofessioneel opleiden duur en organisatorisch complex. Als docent moet je in de voorbereiding en uitvoering vaak samenwerken met collega's van andere vakgroepen of faculteiten, met wie je op één lijn moet komen. Vervolgens moet je het onderwijs aanbieden aan studenten van verschillende opleidingen, wat logistiek complex is. En naast deze organisatorische rompslomp krijg je met heilige huisjes binnen opleidingen te maken, want kostbare tijd in een curriculum afstaan aan projecten waarbij ook andere opleidingen bij betrokken zijn, wordt niet altijd wenselijk gevonden. In mijn optiek echter wel noodzakelijk. Een tweede probleem is dat we nog niet weten wanneer we nu eigenlijk moeten starten met interprofessioneel opleiden. Er zit een spanningsveld tussen vroeg of juist later in de opleiding beginnen. Want als je vroeg start, weten studenten nog nauwelijks hoe hun werk eruit zal gaan zien, welke rol zij hebben en met wie zij later gaan samenwerken. Jongerejaarsstudenten zijn echter nog niet vastgeroest in hun eigen beroepsgroep en hebben dan minder vooroordelen of stereotyperingen over anderen, waardoor ze juist meer openstaan voor anderen en andere perspectieven. Als je in een latere fase van een studie met interprofessioneel opleiden begint, of zelfs pas nadat afgestudeerden al aan het werk begonnen zijn, heb je vaak wel een beter beeld van wat de samenwerking inhoudt.
Een derde probleem is dat het moeilijk is om aan te tonen dat interprofessioneel opleiden daadwerkelijk leidt tot betere gezondheidsuitkomsten bij patiënten, cliënten of populaties. Onderzoek naar effecten van interprofessioneel opleiden beperken zich vaak tot meer kennis over andere professies, een positievere houding ten aanzien van samenwerken, betere vaardigheden om een goede samenwerking te bevorderen of meer tevredenheid van de patiënt, maar geven nog niet veel inkijk in daadwerkelijke gezondheidsuitkomsten. Het gebrek aan aantoonbare effecten betekent overigens niet hetzelfde als dat er daadwerkelijk geen effecten zijn. Het is echter duidelijk dat er behoefte is aan onderzoek naar de impact van interprofessioneel opleiden op uitkomsten die gerelateerd zijn aan verbeteringen in de gezondheid of in de gezondheidszorg. Het vierde probleem is dat interprofessioneel opleiden nog onvoldoende gebaseerd wordt op theoretische inzichten over wat werkt en wat niet. Tot voor kort was die theoretische basis vooral gebaseerd op de contacttheorie. Die stelt dat als je mensen bij elkaar zet, ze elkaar gaan waarderen en daardoor beter samenwerken. Dat klinkt logisch, maar uit onderzoek blijkt dat als je mensen met verschillende achtergronden gedwongen samenzet, zoals in een verplichte onderwijssituatie, zij ook negatief kunnen reageren op die samenwerking, waardoor stereotyperingen juist bevestigd kunnen worden. Bovendien is een voorwaarde voor een positieve relatie met anderen dat er sprake is van een gelijkwaardige status in de groep, terwijl er in de zorg juist vaak sprake is van hiërarchische relaties. Deze hiërarchische relaties zijn het vijfde probleem van een moeizame invoering in het onderwijs. Zij leiden namelijk tot power issues en conflicten, maar die zouden door interprofessioneel opleiden juist uit de weg geholpen kunnen worden. Uit onderzoek blijkt echter dat in minder dan 1% van het interprofessioneel onderwijs dat er op dit moment is, power issues expliciet aan bod komen. Heel weinig dus. Leiderschap speelt hierin een rol. Want in interprofessionele teams hangt het af van de expertise die het meest nodig is, wie de leider zou moeten zijn. Het kan dus goed zijn dat iemand die op een bepaald moment de leider is, op een ander moment een volger is. Een van de dingen die dus benadrukt moet worden in interprofessioneel onderwijs is dat alle teamleden andere en aanvullende kennis nodig hebben van een casus, niet meer of betere kennis. En tot slot de grootste beer op de weg is dat interprofessioneel samenwerken in de praktijk nog geen gemeen goed is. Je kan studenten nog zoveel leren over interprofessionele samenwerking, maar als zij in de praktijk geconfronteerd worden met te veel andere taken, te weinig tijd, te weinig goede voorbeelden en te weinig invloed hebben om samenwerken te verbeteren, dan is het moeilijk voor pas afgestudeerden om hier verandering in aan te brengen, ondanks hun goede voornemens. We moeten dus onderwijs ontwerpen dat op een manier wordt aangeboden waardoor studenten van verschillende opleidingen kunnen deelnemen, afgestemd op de verschillende ontwikkelingsfasen van de studenten, dat theoretisch onderbouwd is en dat ook daadwerkelijk iets oplevert voor de cliënt of voor de doelgroep en waarin ook aandacht is voor lastige onderwerpen. Ik zei al eerder dat voor interprofessionele samenwerken specifieke competenties nodig zijn die studenten moeten ontwikkelen, maar daarnaast is ook aandacht voor professionele en interprofessionele identiteitsontwikkeling. Een theorie die hiervoor gebruikt kan worden is de Landscapes of Practice theorie van Wenger-Trainer. Hij introduceerde eerst het begrip professionele community. Zo'n professionele community kan gezien worden als een groep mensen waarin samengewerkt wordt rondom een bepaald thema of in een werkveld. De mensen in zo'n groep hebben gemeenschappelijke waarden en opvattingen over hoe hun werk gedaan wordt. En de kennis die hierover ontwikkeld is in zo'n groep is daar een belangrijk onderdeel van. Leren wordt gezien in de context van sociale relaties. In een community leer je van en met elkaar. En lid zijn van zo'n community geeft een gevoel ergens bij te horen en maakt dus ook wie je als professional bent. Door het leren in zo'n community ontwikkel je je professionele identiteit. Bijvoorbeeld als IC-verpleegkundige, als gezondheidsbevorderaar of als huisarts. Zo'n identiteit beschrijft hoe je denkt, handelt en voelt als een professional. Tijdens een studie hebben studenten vaak al globale ideeën over wat het voor hen betekent om een professional te zijn.
maar die zijn nog niet erg concreet. Zo weten bijvoorbeeld studenten van de opleiding Preventie en Gezondheid dat zij later iets gaan doen met het bevorderen van een gezonde leefstijl. Maar als je ze dan precies specifiek doorvraagt wat ze dan precies gaan doen, dan kunnen ze dat vaak nog niet goed uitleggen. Daarom is het nodig dat er meer aandacht komt, expliciete aandacht komt, voor de ontwikkeling van de professionele identiteit in onze opleidingen. Zodat onze studenten weten welke unieke bijdrage of toegevoegde waarde ze kunnen hebben in een interprofessioneel team. Gegeven dat teamwerk een essentieel onderdeel is van hun toekomstige werk, moeten studenten naast hun professionele identiteit ook een interprofessionele identiteit gaan ontwikkelen. Ook wel een dual identity genoemd, om samenwerken met anderen mogelijk te maken. Een mogelijke manier om deze interprofessionele samenwerking te duiden is de metafoor van een landschap. Geïntroduceerd door diezelfde Wenger trainer die ik net al noemde, wijst het landschap op de context waarin diverse professies samenkomen om hun doel te bereiken. Bijvoorbeeld het doel om overgewicht onder jongeren te beperken, waarvoor gemeenten, sportcoaches, scholen, de lokale middenstand en de GGD samen zorgen voor een gezonde omgeving. Als je hier in Zuid-Limburg door het landschap wandelt, zie je heel veel verschillende stukjes, gescheiden van elkaar door heggetjes, holle paden en gultjes. Deze kunnen gezien en ervaren worden als grenzen of obstakels. Dezezelfde obstakels bevinden zich ook in het werkveld. En dat kan hem zitten in hele simpele dingen, zoals een doktersjas of zo'n toga, waardoor je ziet dat iemand bij een bepaalde community hoort. Maar het kan ook minder zichtbaar, bijvoorbeeld door het gebruik van vakjargon. Tijdens de wandeling door het landschap vraagt het pad soms dat je door de oversteek maakt naar een ander stukje, via typisch Limburgse draaihekjes en mooie bruggetjes. Door zo'n hekje of bruggetje over te steken, betreed je een andere community. Doe je een indruk op van de omgeving, hoe je hier het beste kunt wandelen, hoe de struiken heten die er groeien, en hoe het uitzicht er aan deze kant van de vallei uitziet. Je bent aan het leren dus. Mensen die weten hoe ze over hekjes en bruggetjes kunnen lopen, kunnen die twee landjes met elkaar verbinden. Zij kunnen efficiënt en effectief samenwerken, hebben dus zowel kennis en kunde over hun eigen expertise als een duidelijk begrip van wat zij zelf wel of niet bij kunnen dragen en hoe verschillende systemen samenwerken. Zij kunnen dit bovendien in begrijpelijke taal overbrengen aan anderen en zien de meerwaarde van deze samenwerking in. Door in het onderwijs bewust hekjes en bruggetjes te creëren, stimuleren we de interprofessionele identiteitsontwikkeling van onze studenten. En daar moeten ze wel bij gefaciliteerd worden door onze docenten. Die interprofessionele ontwikkeling verloopt door 3 opeenvolgende identificatieprocessen die inzicht geven in wie je wordt als professional in een interprofessioneel team. In het eerste identificatieproces, engagement, gaat het om participatie, waarbij je door interactie met anderen leert wat je eigen rol is in een team. Die grenzen waar ik het net over had, markeren dus ook waar je binnen je eigen professionele community voor staat. In onderwijs gericht op engagement vorm je een duidelijk beeld van hoe je vanuit je eigen beroepsgroep omgaat met bepaalde problematiek. Bijvoorbeeld door expliciet te maken wat jij zelf doet en door interactie met anderen leer je ook wat zij doen. Hierin is ook bewustwording van andere beroepen van belang. Door betrokken te zijn met anderen in een team, door de relaties die je in dat team hebt, wordt er dus meer duidelijk wie je zelf bent en wie de anderen in het werkveld zijn. Het tweede proces is imagination. Door je in verschillende situaties voor te stellen wat jij als professional betekent in relatie tot anderen in een team, kijk je vanuit verschillende perspectieven naar je eigen rol en verantwoordelijkheden. Hoe zie jij je positie in dat team? Vind je jezelf bijvoorbeeld verantwoordelijk voor het nemen van beslissingen? Of over het geheel, of juist over een beperkt deel van het plan van aanpak? En hoe kijk je tegen machtsongelijkheid tussen teamleden aan? Onderwijs moet zich richten op duidelijkheid in teams over rollen en verantwoordelijkheden, waardoor vooroordelen en stereotyperingen kunnen worden doorbroken.
Studenten realiseren dan dat ze werken aan hetzelfde doel en dat iedereen bijdraagt vanuit hun eigen toekomstige professie. Het laatste identificatieproces is alignment en verwijst naar afstemming tussen activiteiten van verschillende leden in een team om het effect dat we beogen te bereiken met die samenwerking ook daadwerkelijk te bereiken. Onderwijs in een veilige sfeer faciliteert dat studenten elkaars systemen leren begrijpen en elkaars taal leren spreken. En respectvol met elkaar omgaan. Je kijkt dan samen naar hoe je een bepaald probleem moet aanpakken en hoe werkzaamheden op elkaar afgestemd moeten worden in interprofessionele teams om het beoogde effect te bereiken. Studenten leren dan dat de som meer is dan het geheel der delen. Op die bruggetjes of bij die hekjes die we daarvoor in het onderwijs moeten integreren, moeten ook docenten staan om de uitwisseling, om de oversteek en de uitwisseling te faciliteren. Van oudsher zijn docenten echter expert in een bepaald vakgebied en zij zijn meestal uniprofessioneel opgeleid. Zij geven vaak een bepaald vak of een onderdeel in een bepaald blok. Wellicht dat het daarom uit onderzoek blijkt dat docenten die interprofessionele teams begeleiden zich vaak minder deskundig voelen op de inhoud van de opdracht, omdat die opdrachten uiteraard interdisciplinair zijn. Docenten geven zich aan niet goed voorbereid te voelen op hun taak om interprofessionele teams te begeleiden en te beoordelen. Ze zijn niet getraind om met verschillende niveaus en type studenten om te gaan die allemaal een andere focus hebben op hun toekomstige beroep. Als we interprofessioneel onderwijs willen implementeren, moeten we dus ook onze docenten daarin trainen. Op basis van de theorie van Landscapes of Practice kunnen we een aantal aanbevelingen doen voor samen leren samenwerken in het hoger onderwijs. Deze foto's zijn overigens genomen toen ik in school in het huisje aan zee zat. Eerste aanbeveling is ruimte creëren in bestaande uniprofessionele opleidingen voor interprofessioneel onderwijs, ook als sommige huisjes dan om moeten vallen. Lange leerlijnen opzetten waarin studenten meerdere keren met studenten van andere opleidingen aan authentieke casuïstiek werken en in de praktijk met de doelgroep en dus obstakels tegenkomen die ze kunnen doorbreken. Faciliteren dat studenten met anderen reflecteren welke rollen en verantwoordelijkheden zij hebben en wat hun positie ten opzichte van elkaar is. En bespreken van de hiërarchie en power issues in een respectvolle en veilige omgeving. En tot slot, docenten die betrokken zijn bij interprofessioneel onderwijs goed voorbereiden op hun rol in de begeleiding van deze studententeams. Docenten staan met studenten in plaats van achter zo'n katheder als waar ik nu sta. Welke bijdrage kunt u dan van mij verwachten als het gaat om samen leren samenwerken? De komende jaren zal ik nieuwe paadjes bewandelen en over bruggetjes en door hekjes gaan in het landschap van interprofessioneel opleiden, waarbij ik steeds zal zoeken naar de verbinding tussen onderwijs, onderzoek en praktijk. En waarbij ik de opleidingen binnen de FHML, de UM en het buiten zal betrekken. Leren van, over en met elkaar is steeds mijn uitgangspunt, waarbij studenten en docenten kunnen bloeien en door interprofessionele samenwerking de gezondheid van mensen en de zorg in de regio verbeteren. Een mooi voorbeeld van de verbinding tussen onderwijs, onderzoek en praktijk is het keuzeblok interprofessionele samenwerking dat ik samen met docenten en studenten aan het ontwikkelen ben. In een keuzeperiode van maar liefst 20 weken ligt de focus op het bevorderen van gezondheid en welzijn door onderzoek en innovatie via samenwerken in de beroepspraktijk. Samen met studenten van Fontys Hogeschool en professionals gaan onze studenten aan het werk met authentieke complexe problemen die worden aangedragen door organisaties uit de regio. Collega's van Fontys hebben hiervoor een prachtig model ontwikkeld waarbij studenten per week 3 dagen bij de praktijkorganisaties aan het werk zijn en 2 dagen op hun campus. En onze studenten mogen daar in de toekomst bij aansluiten. Zij gaan dus buiten de muren van hun eigen opleiding met anderen werken aan authentieke problemen die gerelateerd zijn aan gezondheid of de gezondheidszorg. Dit vindt op regionaal niveau plaats, zodat gezondheid en welzijn van de lokale bevolking wordt bevorderd door deze samenwerking, dus onderwijs dat impact heeft. Dit is voor onze studenten superspannend,
omdat ze niet van tevoren weten door welk hoepeltje zij moeten springen, zoals gebruikelijk is om een blok te halen. Tijdens de praktijkdagen zullen ze in interprofessionele teams aan de opdrachten werken en op de campusdagen vindt er verdieping plaats. Dit gebeurt deels door elke opdracht te bespreken met medestudenten van je eigen opleiding, waarmee ze ook hun eigen disciplinaire expertise verder ontwikkelen en ze beter zicht krijgen op hun toekomstige bijdrage aan gezondheid of de gezondheidszorg. En deels gebeurt dat ook door overstijgende onderwijsactiviteiten, al dan niet met studenten van verschillende opleidingen bij elkaar, zoals bijvoorbeeld intervisie en door reflectie op hun bijdrage aan het team, op hun rol en verantwoordelijkheid in het team en op de samenwerking. Een tweede initiatief is voortgekomen uit een groep studenten, docenten en onderzoekers van het MUMC Plus en de onderzoeksschool SHE en gaat over de ontwikkeling van zogenaamde student-run clinics. In student-run clinics nemen studenten de zorg voor patiënten op zich onder supervisie uiteraard, waardoor ze leren in de praktijk en tegelijkertijd de werkdruk in de zorg kunnen ontlasten. Wij hebben dit project omgedoopt tot student-run integrated care, omdat we de hele keten van preventie, gezondheidsbevordering, diagnose en behandeling op het oog hebben. Door de pandemie is dit project 2 jaar uitgesteld, maar inmiddels is een groep bachelorstudenten binnen het honorsprogramma begonnen om dit project nieuw leven in te blazen. We willen eerst leren van bestaande student-run clinics door te kijken naar wat bewezen succesvolle ingrediënten zijn, maar ook door op bezoek te gaan bij bestaande initiatieven en betrokkenen binnen de gezondheidszorginstellingen te bevragen naar de mogelijkheden. En tot slot zijn we ook bezig met het ontwikkelen van interprofessioneel onderwijs voor onze eerstejaars bachelorstudenten. Ironisch genoeg is het onderwerp daar disaster management. Door studenten samen te laten werken aan fictieve en iets kleinere rampen dan waar we op dit moment in de wereld mee geconfronteerd worden, krijgen zij al vroeg een beeld waarvoor ze voor opgeleid worden en dat verschillende expertise nodig is om dergelijke rampen te bestrijden. En dat ook onderwijs in het eerste jaar al authentiek kan zijn, blijkt wel uit de realiteit, want we hadden namelijk in het initiële plan ook de uitbraak van een virusinfectie en de overstroming van de Maas opgenomen. Bij deze 3 initiatieven gaat het dus steeds om groepen studenten die aangepast aan de fase in hun studie aan de slag gaan met authentieke casuïstiek in een praktijkorganisatie, waarbij ze voor de aanpak afhankelijk zijn van elkaars expertise. Op deze manier werken ze aan de ontwikkeling van interprofessionele competenties en interprofessionele identiteit. Bij deze initiatieven hopen we ook dat we daarmee impact hebben op de gezondheid en de zorg in de regio. En dat gaan we ook onderzoeken. Ik noemde het net al even, maar ik wil er ook voor zorgen dat onze docenten goed voorbereid zijn op het gebied van interprofessioneel opleiden. Op een grote faculteit als de onze is veel expertise beschikbaar in het hele domein van de gezondheidszorg, van de gezondheid en de zorg. Dat is alvast een heel gunstig uitgangspunt. Daarnaast zijn we bijna allemaal onderzoeker en docent, waarbij gelukkig deze laatste rol ook steeds belangrijker wordt. Binnen het onderwijs is een grote diversiteit aan rollen. Zo zijn sommigen meer betrokken bij de ontwikkeling van onderwijs en anderen juist bij de uitvoering of de beoordeling ervan. En weer anderen doen onderzoek naar of en hoe iets werkt. Docenten hebben dus ook verschillende rollen en verantwoordelijkheden in een team en afstemming is ook binnen hun team hiervoor noodzakelijk. Interprofessionele samenwerking begint dus al bij onszelf. Practice what we preach. Naast onderwijsontwikkeling kunt u ook een bijdrage aan onderzoek verwachten. Ik ben reeds betrokken bij een aantal onderzoeken die door promovendi worden uitgevoerd. Onder andere in België, Saoedi-Arabië, Puerto Rico en Oostenrijk. Daardoor leer ik zelf ook veel over de veelzijdigheid en de context waarin interprofessioneel onderwijs wordt ontwikkeld en geïmplementeerd. Ik ga daarnaast binnen het onderwijs dat we ontwikkelen voor onze eigen studenten onderzoek doen naar de rol van interprofessionele identiteit en hoe dat bijdraagt aan een betere samenwerking. Ik ga zeer zeker ook kijken naar de effecten ervan op gezondheid en de zorg in onze regio. En tot slot ga ik me ook bezighouden met onderzoek naar docentprofessionalisering. Genoeg te doen dus. En ondanks dat er nog een heleboel uitdagingen liggen, is het samenwerken met anderen en leren van en over elkaar heel erg de moeite waard voor studenten, docenten en ook daarbuiten.
Ik denk dat u wel begrepen heeft dat ik het liefst samenwerk. Ik vond dan ook het schrijven van deze reden best een eenzame klus, maar desondanks wel een hele dankbare. Hier staan is een grote eer. En daarvoor wil ik iedereen bedanken die ik ben tegengekomen op mijn weg door het landschap van mijn werkende leven. Gelukkig waren er velen die af en toe hielpen een bruggetje over te steken of aan de andere kant in het landschap stonden. Allereerst bedank ik het college van bestuur van deze universiteit en mijn begeleidingscommissie voor het vertrouwen en mijn benoeming. En daarna de collega's van de vakgroep gezondheidsbevordering, waar Lilian en Hein bij het eerste bruggetje stonden. Later Nanne, die mij een zetje gaf om de Master of Health Professions Education te gaan doen. Ik ben er nog steeds heel blij mee. En Stef, fijn dat jij de afgelopen jaren als vakgroepvoorzitter en in mijn begeleidingscommissie af en toe op een bruggetje stond. In de meer dan 25 jaar bij de vakgroep gezondheidsbevordering heb ik ook hele fijne relaties met anderen opgebouwd. En in het bijzonder met Patricia, waarbij we in de speeltuin van alles bespraken, terwijl onze kinderen samen aan het spelen waren. En ondanks dat ik de afgelopen jaren veel aan de andere kant zat, zijn mijn collega's zeer dierbaar bij deze vakgroep. Heel veel dank aan al mijn collega's op de vakgroep en wat superleuk dat jullie er vandaag met zoveel zijn. Via de MHPE kwam ik terecht bij de School of Health Professions Education en de Special Interest Group Interprofessional Education, van wie ik veel over onderwijs leer. En in het bijzonder wil ik hier noemen Jeroen, Diana en René. Zeker voor mensen met een onderwijscarrière zoals ik, is het heel fijn om meegenomen te worden in jullie landje van onderwijsonderzoek. En dat doen jullie. Ik krijg steeds meer het gevoel daar ook thuis te horen. Ik ben ook opleidingsdirecteur Health en die rol doe ik met veel plezier, juist omdat ik daar met zoveel kan samenwerken. Ik wil daarom als eerste de coördinatoren van de bachelors en de masters in het Health-domein bedanken. De diversiteit in ons domein is groot en dat maakt het juist zo aantrekkelijk. Zeker in de laatste jaren zijn mogelijkheden en onmogelijkheden van onderwijsontwikkeling en implementatie naar boven gekomen en ik ben er trots op dat het zo goed gaat in al onze opleidingen. Daarnaast reken ik mij rijk met de prettige samenwerking die ik heb met de opleidingscommissie en de examencommissie, in het bijzonder Guy en Nienke. En Tom, die mij van dag 1 heel erg plezierig heeft ondersteund met alle heraccreditaties en andere beleidszaken. Ik zie goed onderwijs als een gemeenschappelijk doel met een gedeelde verantwoordelijkheid waarvoor verschillende expertise nodig is. Dus ik wil ook graag alle ondersteunende staf bedanken die steeds weer allerlei zaken die achter de schermen gebeuren mogelijk maken. Geloof me, dat is een enorme uitdaging, zeker de afgelopen jaren. En uiteraard wil ik ook Yvonne bedanken, met wie ik al jaren heel fijn samenwerk. En dan het klasje uit 2016. Uit alle eerdere keren dat deze groep bedankt is door mijn klasgenoten die hier op deze plek voor mij stonden, blijkt wel hoe waardevol deze groep voor ons allemaal is. Zo fijn dat jullie er allemaal zijn vandaag. De afgelopen jaren heb ik in het directieoverleg vooral samengewerkt met Mirjam, Ineke, Roger, Jan, Mariette, Marielle, René, Nathalie, een wisselend aantal studenten en voorheen ook met Hans en Jan-Joost. In dit team komt alles terug. Samenwerken, ook met studenten aan onderwijs, ook in hele bizarre tijden, vanuit onze verschillende achtergronden en daarmee zienswijzen, en waarin met respect voor elkaar gekeken wordt naar wat de best mogelijke weg te gaan is. We zeggen het niet vaak, want we doen eigenlijk gewoon ons werk, maar ik vind het een superteam. Dank jullie wel daarvoor. En hoe fijn is het om naast het leuke werk ook andere dingen te kunnen doen waar ik weer nieuwe energie van krijg. Ik bedank mijn lieve vrienden en familie voor alle mooie momenten samen. Ik voel me heel erg gelukkig met jullie gezelschap vandaag, maar vooral ook op al die andere momenten. Het mooiste deel van het landschap heb ik tot het laatst bewaard. Lieve Rob, dank je voor je vriendschap. Fijn dat jij er altijd bent voor ons, ook nu. Een belangrijke plek in het landschap is nog steeds voor mijn moeder, die zo ontzettend speciaal voor mij was. Ze is er natuurlijk niet, maar het voelt niet goed om niets over haar te zeggen. Dank je, mam, voor alles wat je mij hebt meegegeven. En dan natuurlijk mijn gezin. Yannick,
Wakker worden. 45 minuten is natuurlijk veel te lang om stil te zitten. En eigenlijk past dat helemaal niet bij de veel kortere tijd waarin mensen geconcentreerd kunnen luisteren. Dat weet jij als geen ander. Van jou leer ik elke dag iets nieuws. En dat begint dan met, weet je, dank je wel dat je dat steeds weer doet. Justine, jij bent juist degene die keer op keer in is voor een spelletje. En jij hebt daarin oog voor ieders welzijn. Ook als we even niet al te goed opletten. Dank je wel voor deze en alle andere leuke bezigheden samen met jou. Nadine, weet je nog dat jij mij een paar jaar geleden zei dat als je iets niet durft en het toch doet, je echt een overwinning hebt op jezelf? Dat ging toen over of ik van het bovenste dek van een boot af de Vietnamese zee in zou springen. Dank je dat jij jouw kijk op het leven met mij deelt. Ik ben weer gesprongen. Anna, jij laat nooit een gelegenheid liggen waarin je kunt discussiëren. En aan overtuigingskracht heb je geen gebrek. Heerlijk, die gesprekken. Voor mij is dat iedere keer een feestje. Dank je wel daarvoor. En Tom, waar je bent. Zonder jou was dit niet gelukt. Ik geniet van alle dingen die we samen doen. Dank je wel dat je er altijd bent. En ook zit je nu niet in de zaal. Ik weet dat je heel dichtbij bent. Dank je wel. Ik heb gezegd. Professor De Nooijer, beste Jascha. Na deze mooie woorden is er weinig wat ik nog kan zeggen. Heel hartelijk dank voor de heel duidelijke uiteenzetting. Ik denk dat iedereen na vandaag overtuigd is dat interprofessionele samenwerking belangrijk is voor iedereen en dat we er niet vroeg genoeg mee kunnen beginnen. Als college van bestuur zijn we heel blij dat je bij ons bent, dat je bij ons blijft. En ook dat je je fantastische ideeën gaat uitwerken en dat we dat ook terug gaan zien in onze onderwijsprogramma's binnen FIML, maar ik hoop ook elders. Want ik denk dat dit wat we vandaag gehoord hebben niet alleen voor onderwijs in de gezondheidszorg geldt, maar ook voor alle andere disciplines. En bedankt ook voor de prachtige foto's. Je hebt ons echt meegenomen in het deel van jouw wandelingen en ik denk dat iedereen daarvan genoten heeft. Hiermee sluit ik het officiële gedeelte van deze academische zitting. Nu begint het echt leuke gedeelte. We gaan nu naar een receptie. Als jullie zo meteen ons volgen, dan komt u vanzelf. En ik heb me laten vertellen dat het beter is dat jullie niet in de rij moeten staan om Jascha te feliciteren, maar ga gewoon met ons mee en dan vinden we wel een moment voor felicitaties. En ik wens jullie nog een hele fijne dag.